Ik praat overigens geen Fries, dus ik hoop dat u mij goed kan verstaan. Nou, verstaan doch is het al je vol, maar of het wat helpt is maar de vraag. De communicatie tussen gemeente, de Veensje en de bewoners van Engelum is net echt optimaal en had het ik net west. Maar juster jong wordt alles uit de kast hellen om de mensen van Engelum te uitzoeken dat het echt beter is haar een huis uit te gaan. PowerPoint-presentaties, voorbeelden van bommen en uitlezen hoe de gang van zaken. Mag u straks kijken, ik heb even een scherf meegenomen. Alvast wat daar aan vrijkomt, kan komen aan zo'n bom. Maar de Joen smiet net het meeste op, zal ik het. Wat zij het beveiliging op de basis zelf, hebben wij niks in toestanders omwenders. Hebben we onze middenstanders daar heel eerst van en dan kan iedereen in zijn gang gaan en heeft een heel veilig gevoel erbij. Bij de Veensje en de gemeente is er wel begrip, maar toch vinden ze dat het mat. Het is ook niet leuk. We doen dat ook niet voor ons plezier natuurlijk, maar wat bovenaan staat is echt de veiligheid van de omwonenden, maar ook van de mensen, van mijn werknemers op de vliegbasis natuurlijk. Hè. En ik burgemeester van Maurik giet voor de veiligers. Want ze zei er, wat als het misgiet? Dat is de laatste keer dat het ergens in Duitsland gebeurt. Er weer een woord naar fjouwen deren en er weer miljoenen keer. Hè? En het is heel gemakkelijk om nou te zeggen van, goh, is het net een beetje sfeer omzet. En dan moet jou eens een keer voor jezelf nagaan, wat zou jouw vraag wezen op het moment dat er wat misgaan zou. En wij zouden net adequaat reageren. Hoe zouden jou dan mij onder vrij gaan? De bewoners zijn net om te krijgen. Ze hadden voet bij stik. Wat is zaterdag in Rome tegen jou? Dat is gewoon de defensie. Dat weet ik niet. Wij hebben middels om het heel moeilijk te maken. Maar wat ze nou sneeuwend waanzillen, sissen ze net. Die plan, die horen wij van uzelf. Daar laten wij ons net over uit. Dat ben uw plan, dat ben uw geheim. Zij hebben de hunnes, wij de uzes. Wat er sneeuwen bad, dat weten we dus nog net. Maar dat er rommen wordt, dat stiet als een peel boven wetter. Als we het nu niet doen, dan moet het een keer op een andere keer gaan gebeuren.